Oeterbeek is de hofkapel. Jongen, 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 wat een hemdingsel. Klap in de handen. Alle klappen in de handen.
gaan we nog vlaggetjes. Mevrouw, wilt u met dat vlaggetjes in de geven? Ja, je gooit dan allemaal hier op de grond of zo. Dat toch wel een uitdelen. Stappen we de vlaggetjes in de lucht. En dan zwaaien we van links naar rechts. Maar het allerbelangrijkste is, we doen het samen. Dus we zwaaien samen van links naar rechts. Met deze radio en alle lui hier in de kamer zitten. Let op, hè, let op, over. We zwaaien weer van links naar rechts. Samen, hè? Ja.